u een vaste bezoeker van het festival? Ja. Als ik zeg Cultura Nova, wat zegt u dan? Dat ik er geen verstand van heb me voor. Ze creëert sfeer, gezelligheid. Voor elk wat wils. Het is echt geweldig. Ik vind het mooi. Trying to run that game, made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop. Kijk, moet je kijken, iedereen is gelukkig in de zaal. Dat is zo mooi. Ik vind het echt wel heel erg goed. Heel mooi. Zo'n box, zo'n doos waar geluid uit komt. En dan kan je ook melodietjes mee maken en zo. Ook in de voorstelling heb ik eigenlijk laten zien hoe is het om een dag te leven met een beperking. En in dit geval de ziekte van Parkinson. Het is natuurlijk heel mooi dat je die momenten opzoekt waarin je het echte plaatst in het niet-echte. Of in de verbeelding of in de fantasie, zeg maar. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Ik ga vandaag afwassen bij Laika. Dus ik ga deze afwas naar de keuken brengen. En dan gaan we beginnen. Je krijgt antwoord op de vraag, wat doet Dikkie Dik op Cultura Nova? Hebben is hebben en krijgen is de kunst. Hè? Laat zien! Als je hiermee mensen het theater niet inkrijgt, dan weet ik het niet meer.